Is Fries een taal, ja of nee? Zeker is Fries een taal. Zeker. Ja hoor. Ik ben zelf ook Fries, dus ja. En mijn beste vriendin is Fries, dus ik vind dat wel een taal. En waarom dan? Omdat mijn voorouders ook Fries zijn. Nou, het is gewoon ook een eigen gemeenschap. Je praat tegen elkaar. Het is gewoon net als iedere taal die je hebt eigenlijk. Ik vind het echt wel meer een dialect dan een taal, eerlijk gezegd. En waarom? Het is niet per se een eigen land en het dialect valt toch echt meer bij een bepaald volk, een aantal mensen. Nee, vind ik niet. Daar ben ik heel eerlijk in. Ja, omdat ik het een dialect vind. Gronings is ook geen taal. Wat is dan het verschil tussen een taal en een dialect? Een dialect doe je in een klein deel en een taal doe je in een groot deel met meerdere mensen. Ja, een taal is volgens mij gewoon wereldwijd wat meer wordt gesproken door een groter volk, een groter aantal mensen eigenlijk bij een land. En een dialect is meer een soort van streek dat bij een bepaald kleiner aantal mensen hoort volgens mij. Nou, ik kan Fries niet altijd verstaan. En andere dialecten vaak wel. Ja, dialecten zijn meestal gewoon een soort van accent in het Nederlands. Een paar woordjes dat anders, maar Fries is wel gewoon echt anders. Ja.